Ja, ze nemen dit ook wel de derde diek. De N357 tussen Ljouwert en Holwert. In de oorlog 4 binnen hier zo'n mensen om het leven kwamen omgelokken. En daarom vinden de omwenners dat er nou echt wat gebeuren moet om de diek veiliger te maken. Haast elke nien hier in Fijnsum ken wel een slachtoffer van de N357. Tientallen mensen in de omjouwing kwamen daar van de morgen bij elkaar. Ze willen alle keer één ding: dat de provincie Friesland de diek structureel veiliger maakt. Bij de petitie hoop je zij de provincie in actie te krijgen. Het is een combinatie van de structuur van de diek en ook met de snelheid van de auto's. En dan kun je zien van dat sommige mensen die schatten dat verkeerd in en dan is het boem. We hebben weer een ambulance, wat is er weer baard op de diek. Dus de impact van de grote ongemakken is heel groot. Omwenners hier en dwarsbelangen die nemen het een derde diek, een dodenweg. Heb je een punt? Nou, dat is net uw namen van deze diek. Wij weten dat er een aantal dierlijke ongelukken plakvoen in de oude jaren. Daarvoor wie dat volle minder. Maar dat er gevaarlijke plakken binnen op deze diek, ja, dat vinden wij ook. De dwarsbelangen hebben in geerwerking met het fietsersboen 10 pinepunten in het traject onwiest. Op die plakken willen zij structurele verorings hebben. De snelheid moet naar beneden en dat moet je afdwingen door goede infrastructuur, zoals bijvoorbeeld rotondes en ofondes. En nog beter is een tunneltje. Doordat die snelheid niet naar beneden gaat, dan loop je een veel groter risico. De impact van een eventueel ongeval is vele malen groter. Wij willen dat er een structurele oplossing komt en dat het aantal ongemakken uiteraard naar nul gaat. En de structurele oplossing, dat kan wezen ofonde, rotonde, tunnel. Ja, nou, de tastzissing die we doen zullen is dat wij in ieder geval aan de slag zullen de community met extra bebording. Dat verheegt de attentie van die stekken ek fietsenzoer. Dus dat is hier, daar zullen we mee aan de slag. En ik zie wat is dan het beste plak daarvoor. En terwijl we gaan onvraag die van een flexflitser om die ek op dit traject deel te zetten, die kunnen we dan ek verplaatsen. Het ministerie moet daar nog een besluit over nemen, maar dat zit er positief uit. Of de diek echt hieronder op de skeppergit, maar het begint takomier blikken dwaan. De provincie komt dan met een prioriteitenlist van gevaarlijke verkeersplakken in heel Friesland.